Zo, goedenavond, lieve vrienden en biergenoten. Nou, het is weer de tijd van de week om een bier te gaan proeven. En zoals u ziet, ik ben niet alleen. Ik sta hier naast een persoon. En misschien kun je even zelf even voorstellen. Nou, dag mensen thuis. Welkom. Teun Spits, reclameschilder, druktemaker, bierliefhebber, whiskygek, levenskunstenaar. Dus we gaan het proberen. Goed zo. Even proeven. Mening delen. Leuk. Nou, dit is inderdaad Teun de Spits. Niet helemaal onbekend. Een mooi stuk in de panorama gestaan. Regelmatig in de media. Ja. Teunis maakt mooie dingen. Je maakt auto's mooie patina. En, ja, dank u. Reclameborden. Hij heeft bij ons in de winkel ook een mooie muurschildering op de muur gemaakt. Dus mooi werk altijd. Mooi. Ja, we laten de wereld wat netter achter als dat die was. Ja. Mooi. Nou, dat is mooi gezegd, toch? Ja. Teunis is niet alleen whiskybier liefhebber, maar lust ook wel een biertje. En we gaan samen een mooi biertje proeven. We hebben een bier gekregen van iemand, een klant uit België. Soms heb je leuke ontmoetingen. En Peter en Wendy, heel erg bedankt voor deze mooie fles. Amai. Ja, niet te koop in de winkel. Nou, wat hebben we hier dan? We hebben een Carolus. En we hebben een Batalique. Dat is een speciale limited edition uitvoering. Ze worden elk jaar anders gemaakt. En ik ben benieuwd. Nog nooit gedronken. Nog nooit van gehoord. Oh, ja, van de Gouden Carolus wel, maar niet van de Batalique. Nee. Dat is een geuze bier. Ik heb geen Het is een wild bier, begreep ik. Wilde gisten. Kijk uit, straks lopen ze eruit. We gaan hem even openmaken. Ja, zo. Dat is een mooie koolzuur. Een mooie dop. Nou, we gaan hem even inschenken. Oh, er zit een flinke koolzuur. Het gerucht gaat dat er ook nog wat bier onderin zit. Ja. Nou, we gieten gewoon lekker in. Zo, gaat er straks een beetje overheen, hindert niks. Nou, dus wordt mensen, de vrouw achter de camera straks boos. Wat hebben we hier? Een mooi strogelig bier met, nou, ik denk nu nog 4 vingers schuim. Ja, ongeveer. Ga even reuken. Hij ruikt pilserig. Ja. Of dat is niet neerbuigend bedoeld, maar hij ruikt naar pilsje. Ja, klopt. Nou, we moeten er maar even in duiken. Als we bij het bier kunnen komen. Ik heb alleen nog de mond vol schuim, maar dat isoleert wel goed. Ja. Nou, een slokje doen. Ja, toegankelijk. Ja. Toegankelijk. Lekker doordrinken, fris. Ik proef eiken. Bitter, een soort Duitse hop. Beetje de pilshop. Het zal 40-45% hop zijn dan als het Duitse hop is. Dat negeren we niet. Nee. Nou, we gaan gewoon een vlokje doen. Hij zakt nou wel in. Hij, vroeger, een van mijn eerste speciaal biertjes was kwak, ook uit het glas. Dus ook een kwak om mijn kop. Want dat hadden ze me niet verteld, maar dat was natuurlijk de humor. Maar daar doet hij me wat aan denken. Het heeft het eikerige, houten, eikerig. Ja, wat vinden we van? Is je lekker? Ik vind hem wel lekker, maar ik ben bang dat de prijs-kwaliteit. Ik denk namelijk niet dat dit een goedkope rakker is. Nee, dat weet je zeker niet. Nee. Ik vind nu een beetje plakkerig in de mond, misschien van de hars, van een hop. Ik weet het niet. Nou, in ieder geval. Hoeveel alcohol zit hierin? Oh, dat is een hele goeie. Want hij proeft vrij hoog. 7,4%. Dat valt mee. Hij proeft als echt een 13%, 14%, 15% jonger. 750 milliliter. Nou, ja, wat vinden we ervan? En wat gaan we doen voor de Untappd? Nou, ik wou heel laag inzetten. Maar naarmate die mij wat langer in de mond borrelt, ik krijg toch wel een heel prettig gevoel erbij. De eerste indruk was niet goed. Daarna indruk is wel goed. Ik kom op een. Ja, ik heb geen abonnement, dus ik mag geen 3,95 geven. Maar ik kwam op een 3,90, 3,95. Zo, nou, dat is een. Ja, is best hoog, maar dan zit ik altijd vrij hoog. Ja, nou, ik ga met je mee. Ik denk een 3,80, gewoon 3,85, zoiets. Absoluut geen slecht bier. Nee, hij moet ook even staan. Ik denk dat het net als qua whisky, dat hij even wat zuurstof moet hebben. Net maar voordat hij een 5 wordt, dan moet het nog wel even duren, denk ik. Hij haalt eerder de 5 euro als de 5. Ja. Nou mensen,
Dit was Teunis. Allemaal weer bedankt voor het kijken en tjoch. Proost.